Ik wil graag een stukje met jullie lezen. Hoe gaat het? Gaat het goed, ja? Heb je hem al uit? Ik heb hier een paar vragen nog gezien. Hè? Ik dacht dat je daar helemaal uit ziet in de kwaliteit van die. Nou, weet je, het is, ik wou een stukje lezen uit 2 Petrus hoofdstuk 1. Dat is voor mij een hele belangrijke tekst over wat de Bijbel is. En dat niet alleen. Het is een hele belangrijke tekst over wat de Bijbel van zichzelf zegt. Dat de Bijbel is. Dat is niet onbelangrijk, want dat is het getuigenis van de schrift over wat de schrift is. En dat is een kerntekst, deze zou je uit je hoofd moeten leren. Dit is de kern van het spreken van God. Dat het spreken van God eigenlijk zegt over het spreken van God. En de vraag is hoe ga je het dan verstaan, maar dat is zo. Ik hoor wel eens dat mensen het lastig vinden om de Bijbel te lezen. Moet je met de Bijbel lezen of niet? Of dan moet je misschien niet meer lezen, maar de Bijbel te begrijpen. Wat vind je moeilijk? Soms heb je vragen van waarom staat het hier en dan niet er doorheen. Ja, de betekenis. De betekenis van. Ja. Sommige dingen van denk ik, wat is dat voor een woord? Ja. En soms is het gewoon lastige stukken. Ja. Vooral als je gaat van nummer lezen en zo, dan door de tekst heen proberen te komen, is heel lastig. Ja. Laat je geruststellen. Alle theologen vinden het lastig om de Bijbel te lezen. Alle best lezende theologen, Grieks, Hebreeuws, ik lees het Grieks en het Hebreeuws en ik ben er blij mee dat ik het heb mogen leren. Het kost honderden uren, maar dan kan je ook wel een klein beetje het lezen. En wat hierop staat, is net even te lezen zo tussendoor, wat gaat er, wat door Bijbel is het. En dan ben ik herken al de woorden, maar niet de hele zinsverbanden. 10.000 woorden in het Hebreeuws, dat lees je van rechtstelling, 10.000 woorden. Dus dat kan, dus geen theoloog die ze allemaal kan. Ik ken iemand die kende de hele Bijbel uit zijn hoofd. Van begin tot eind. Dat is onvoorstelbaar. En die man die kreeg een hersenbloeding. En toen was hij alles kwijt. Hij was in de 60. En wat jammer, alles kwijt. En toen is hij weer opnieuw begonnen. En toen hij stierf, kon hij niet meer spreken, zeg maar, vlak voor hij stierf, maar hij kon nog wel de hele Bijbel. Hardop. Het enige wat hij nog kon zeggen, de Bijbel. Ja, dat is spectaculair. De man kende gewoon met versnummers en al de hele Bijbel uit zijn hoofd. Dat is een genie. Ja, een genie, ja. Maar het is ook voor ons geen excuus om te zeggen, laat ik niet 1 vers uit mijn hoofd leren. We hebben geen excuus hoor. Ja, het aardige is wel als je de studiebijbel hebt, dan staat de tekst onder de Hebreeuws. Ja. En die staat in het Nederlands vertaald. Dat helpt. Ja, dat helpt. Ja. Maar even om terug te gaan. Alle theologen vinden het lastig om de Bijbel te begrijpen. Sterker nog, daarom hebben we weet ik hoeveel theologen in de wereld die er dagelijks mee bezig zijn. Wat heeft God hier nou gezegd? Wat is nou de bedoeling van deze tekst? Wat probeert de schrijver ons duidelijk te maken? Welk punt kunnen we er voor onszelf uithalen? Noem maar op, de betekenis. Dus ik zeg wel eens, eigenlijk is iedere christen een theoloog. Jullie zijn allemaal theologen. Er zijn mensen tegenwoordig in de charismatische wereld die zeggen vooral, ik ben ook een charismatische vlogganger over het algemeen. Ik hoor de werkgelegenheid die zeggen, ja maar ik heb geen theologie. Dat is ook een theologie. De theologie van geen theologie. Als je zegt, ik heb geen theologie, dan doe je al een theologische uitspraak in zichzelf. Op het moment dat je begint met te proberen de Bijbel te begrijpen, ben je al bezig met theologie. Namelijk kennis of studie van God. Daarom zeg ik, jullie zijn allemaal theologen. Elke christen is, als het goed is, in een bepaalde mate een theoloog. Nou, je probeert te ontdekken in de Bijbelse tekst, wat betekent deze tekst nou? Wat wil God tot mij zeggen? Wat kan ik ermee? Hoe kan het mijn leven veranderen? Want dat is uiteindelijk de bedoeling van de Bijbelse tekst. Is niet dat wij ook kennis krijgen, maar dat die kennis van ons hoofd in ons hart komt, door de Heilige Geest. We hadden het aan tafel nog even over met Bouke en jou, we hebben gezellig samen gegeten, Ezekiel 36. Hij zal je hart van steen veranderen in een hart van vlees. En hij zal maken, de Heilige Geest, dat je naastig, dat is een oud woord, zeg maar,
Nou, als ik zo kijk voor onze leeftijd, is dat toch een afdoen. Ook voor mijn leeftijd, zeg maar dat je met passie, met obsessie, met drang, dat je het wilt naast zijn woord zal doen. En dan Jeremia 31, Ezekiel 36, 25 tot 27 ongeveer. En dan Jeremia 31, vers 31 tot 34. De Heilige Geest, de vinger Gods, hij zal zijn wetten in je hart schrijven. En hij zal een nieuw verbond met je sluiten. En hij zal maken dat zelfs je kinderen hem zullen dienen. Dus met andere woorden, op het moment dat wij met de Bijbelse tekst bezig gaan, dan is het doel van God om ons te transformeren naar zijn eigen beeld. Amen. Dat we meer op Jezus gaan lijken. Zodat de mensen om ons heen meer van Jezus in ons zien en een beter beeld van Jezus in ons zien. Zijn karakter, kracht en wezen. Kijk me volgen. Ja, leuk. Goed, oké. Dan gaan we hier naar YouTube naar Jezus. Dan is het noodzakelijk dat je leest. Ja, dan is het noodzakelijk dat je het leest. En ik kan me herinneren dat toen ik tot geloof kwam, dat niemand me uitlegde hoe ik de Bijbel moest lezen. En daarom las ik niet vaak genoeg. Want op een gegeven moment dacht ik, ja, maar ik moet toch de Bijbel lezen. Dus dan ging ik naar mijn werk in de bus, en dan telkens een half uur in de bus, van Haarlem naar Hoofddorp, ik werkte in Hoofddorp. En toen dacht ik, nou, ik ga gewoon de hele tekst gewoon achter elkaar weglezen. En dat is een advies wat ik je zou willen geven. Gewoon met Genesis 1 vers 1 beginnen. En je leest Genesis, lees je in 2 uurtjes uit? Nou, nee, iets 3 uurtjes. Ja. En dan heb je heel Genesis gelezen. Dus als je een beetje doorleest en je zet de televisie uit bij wijze van spreken, of je gaat dan en je gaat lezen, bak je kop, gewoon lees het achter elkaar weg. We noemen dat skimmend lezen, zeg maar. 25 pagina's per uur bij wijze van spreken. Gewoon achter elkaar lezen. Ik heb van de week Richteren zitten lezen. Ik ben gewoon avond vroeg naar bed gegaan. Ik dacht nog eens, ik ga naar bed. En ik heb Richteren gepakt. Eerst Jozua. En dan lees je dat Jozua. Op een gegeven moment van Jozua. Dan het verdelen van het land. Het tweede gedeelte van Jozua. Nou, daar ben ik wat sneller doorheen gegaan. Die wel deel kreeg. Ik denk, ja, het is al zo lang geleden. Maar ik ben er gewoon doorheen gelezen. Oh, dan heb ik Jozua en dan heb ik Richteren. Nou, dan heb ik Richteren zitten lezen. Gewoon in een paar avondjes even iets eerder naar bed, half uurtje lezen. En dan heb je Jozua, Richteren en dan kom je Rut uiteindelijk uit. En dan lees je dat en als je dat dan achter elkaar wegleest, dan denk je bij jezelf, ja, maar je onthoudt er niks van. Ja, je slaat hierop. Als je hardop het leest, dat is helemaal mooi, dat is voor je omgeving misschien wat minder. Ik had een professor, een Tindel, als ik daar studeerde, als ik langs zijn kamer liep, dan zat hij hardop in het Hebreeuws te lezen in zijn kantoor, dan hoorde iemand, hoorde je dan als hij zijn deur open had staan, of in het Grieks, of in het Engels, of in het Nederlands was hij ook, en het Duits, en ik weet niet, hij kwam wel eens het seminar binnen en zei, Stef, ik heb vanochtend al die 5 talen heb ik zitten lezen in de Bijbel. Kan hij niet in de talen, maar hij las het hardop. En dan sla je het op. Voor de poëzie is een hardop is psalm, dan dringen ze ook beter door. Ja, dat is echt zo. En eigenlijk moet je ook aan tafel met z'n allen de Bijbel pakken en hardop lezen. Ja, exact. Maar lees die tekst en verslind gewoon het hele Bijbelboek tegelijk. En als je dat doet, dan lees je de Bijbel zo uit. Dat is niet zo moeilijk. En dan denk je, ja, maar ik snap er niet zoveel van, maakt niet uit. Mijn professor toen ik afstudeerde zei, Stef, ga maar het Hebreeuws lezen, al begrijp ik er helemaal niks van. Ja, dat is een aantal woorden natuurlijk wel, maar er zijn heel veel woorden die begrijpen niet. Maar lees het maar gewoon, en dan snap je de zin niet, de betekenis niet. Lees het, sla je op. En op een of ander moment dan komt het er weer uit en dan begrijp je. Oké? Dus dat is wat ik zou willen zeggen. Dus lees de tekst gewoon achter elkaar weg. Lees gewoon een hele Bijbelboek in hele ruk uit. Dat vind jij onder valkuil, want dan denk je, nou, dat weet ik dan. Ja, maar dan moet je ook maar op een gegeven moment, als je dan stopt met lezen, dan krijg je toch weer dat je denkt, je kon weer even wat lezen. Als je dan hard op gaat, dan kom je nieuwe dingen tegen. Ja. Wat heet dat dan? Ja, dus echt, ik had van de week over ik zat van de week te lezen over Abimelech in Richteren. Ja. En Abimelech die was er maar bij een bijvrouw van Gideon verwekt en een heel verhaal. En die man die deed allemaal verkeerde dingen en op een gegeven moment was er ook een soort vloek over hem uitgesproken. En toen kwam hij bij een toren en er was boven in de toren was het volk was voor hem weggerend. Er waren allemaal toren in gerend en hij wilde die toren in de fik steken. Maar bovenin die toren zat het volk en die zagen hem aankomen. En toen was er een vrouw en die het stuk van een molensteen op je hoofd. En bam!
Nou, er gaat een scheelbasisfractuur op. In ieder geval zijn hele hoofd was zijn hersenspan was ingeslagen, zeg maar. Ja, zo'n molensteen, dus een sterk vrouw. Ja. Maar het was een stuk van een molensteen. Dat is interessant, als een hele molensteen gaat niet. Maar ik heb lieve helft zegt, nou. En ja, iedereen deed het goed was in eigen oog, hè, gerichten. Nou, die vrouw deed ook wat goed was in eigen oog, maar het was wel het einde van de middag, maar hij leefde nog. En dan zegt hij tegen zijn dienaar, dood meneer, zodat het niet door een vrouw wordt, zodat ze niet zullen zeggen dat er een vrouw weer omgedaan. Nou, ik heb een goede vriendin en die is altijd een beetje voor de vrouw, zeg maar. En, dus ik heb er een foto gemaakt en naar de toe geappt. Oh my goodness, kreeg ik terug. Mijn man wil niet door een vrouw worden omgebracht. Dat is eigenlijk een beetje humor in de tekst ook. Ik lees dat met humor. Er is wel meer humor trouwens. Er ligt allerlei beschuttende dingen op gebeuren. Ja, als je het achter elkaar leest, nou is mooi. En dan soms dan springen daar ineens details uit die tekst. En gewoon, dat heb ik nooit eerder gelezen. Zij schrijft mij terug. God zegt, ik heb het ook gelezen, maar dat zijn details die heb ik nooit eerder gelezen. Nou, dat is zo leuk aan de radio. Nou, dus achter elkaar weg. Wat je dan anders zou kunnen doen, is stukjes lezen. En dan moet je het meer studerend lezen. Wat we hebben gedaan met de stijlen. Lees het gewoon studeren. Dus dan ga je goed letten op de details, op herhaling voor nadruk, al die handgrepen zeg maar die we de vorige keer hebben gedaan. Wat is de stijl, de literaire stijl en hoe moet je dat lezen? Poëzie moet je verlangzamen, verhaal maakt gebruik van karakters en plot. En dan verhandelingen bouwt gedachtenlijnen op en argumenten op. Dan ga je die weer doen, maar dan moet je wat langzamer lezen. Dan pak je stukjes schriftgedeelte, maar dat is wat anders dan dat je zeg maar een heel bijbelboek achter elkaar wegleest. Nou, goed, we gaan even een stukje lezen uit 2 Petrus. Dit is een hele belangrijke tekst, vers 20. 2 Petrus 1, vers 20. Dit moet je allereerst weten, dat geen enkele profetie van de Schrift eigen machtige uitleg toelaat. Oké, dit is waar de sport begint. Wat is de juiste uitleg, de juiste interpretatie van de tekst? Geen enkele profetie van de Schrift. Ik vind dat ontzettend mooi. Want je hebt de profetie van de Heilige Geest. Ik sprak zondag in de gemeente in Veenendaal, dat is hem al 3 jaar geleden uitgenodigd. En ik ging naar die gemeente toe en ik reed erover en ik was aan het bidden voor de gemeente en ineens had ik een beeld. En ik wist, dit is het spreken van God. Dat was door de Heilige Geest. En ik deelde het beeld, voordat ik begon met spreken. En het sloeg in als een bom. De oudsten waren enorm geraakt door het beeld dat ik had. Het was een profetisch woord van de Heilige Geest. Maar sommige mensen zeggen, ja, je bent profetisch. Maar wanneer is iemand nou profetisch? Ja, ik weet het, ben profetisch. Ik heb wel eens dromen, visioenen en ik zie wel eens engelen. Dat is absoluut waar. En ik zie dingen over mensen ook. Ik zie ook dingen op mensen geschreven. Allemaal door de Heilige Geest. Maar het belangrijk is, en ieder die de Bijbel preekt, is profetisch. Want je spreekt het spreken van God. Je spreekt de profetie van de Schrift. Dus ik wil altijd gewoon een Bijbelwoord spreken als profetie van de Schrift. Als ik de Bijbel spreek, dan ben ik net zo profetisch bezig als dat ik door de Heilige Geest spreek. Waar of waar? Ja. Ja. Dus de profetie van de Schrift. Dus dat is door de Heilige Geest voortgekomen. Er is geen enkele machtige uitleg. Want profetie is destijds niet voortgebracht door de wil van een mens. Maar heilige mensen van God hebben door de Heilige Geest gedreven gesproken. Als een boot, volgens mij zijn we de eerste avond hier ook mee begonnen, als een boot die voortgedreven wordt door de wind in de zeilen. Dat is het beeld wat Petrus hier gebruikt. De wind van God, de adem van God, de ruach van God blaast in iemand, waardoor iemand gaat schrijven. En als God het geschreven heeft door iemand heen, dan is het waar. En dan is het betrouwbaar. Want het kan niet liggen. En dat is de toets op de weg. Ja, exact. Dus God heeft gesproken. En wat heeft hij dan gesproken? Nou, we willen beginnen met deze tekst. En dat ik hoop dat je deze nooit meer zult vergeten als je het hebt over de Bijbel. Waarover gaat de Bijbel? Door de Heilige Geest gegeven hebben mensen van Gods wegen gesproken. Wauw. En daarom wil ik de Bijbel lezen, want het is het spreken van God. Ik zeg wel eens, de Bijbel is een bovennatuurlijk boek. Het is het meest gelezen boek, maar het is een bovennatuurlijk boek. Want God sprak tot ons door de Schrift. Hij sprak tot ons door de Zoon, daar gaat het hier ook over. Maar hij sprak ook tot ons door de Schrift, nog steeds. Door de profeten, door de geschriften, door de weg, de Torah. Nou,
Goed, ik wilde vanavond jullie 9 vertrekpunten geven. 9 thema's, rode lijnen zou je kunnen zeggen. Voor als je de Bijbel opent, gewoon in Genesis, hoe je de Bijbel zou kunnen lezen. Dat is wat ik zelf geleerd heb, maar er zijn misschien wel meer dan dat. Maar er zijn in ieder geval 9. Dus als je begint in Genesis 1 vers 1, dan zouden ze alle 9 kunnen lezen. Als je de hele Bijbel doorleest, dan zou je met deze 9 in je achterhoofd, of de hele Bijbel lezen met 1 thema in je hoofd, of de hele Bijbel lezen met al die 9 in je hoofd, dat zou kunnen. Maar je zou als je begint in Genesis 1 vers 1, hiermee kunnen beginnen. Allereerst, waarover gaat de Bijbel? De belangrijkste ding. Over God zelf. Nou, dat is niet verkeerd om daarmee te beginnen en om dat ook te realiseren. Wat laat God van zichzelf aan je zien? De Bijbel is Gods zelf openbaring. Hij laat zichzelf ook op andere manieren zien, maar als we het over de Bijbel hebben, dan heeft God besloten om zichzelf aan je te laten kennen. Hij wil gekend worden. Dat is een fascinerende gedachte. Als je je Bijbel opent, dan zou je eigenlijk bij jezelf moeten denken, oh, wat laat God van zichzelf aan mij zien door dit verhaal. Of door deze poëzie. Of door deze verhandeling. Oké, dus vraag jezelf eens af, wat laat God van zichzelf aan mij zien in dit verhaal? Hij is een held, heb ik gezegd, in alle verhalen. Maar wat laat hij zien van wie hij is, van zijn karakter? In Exodus 34, vers 6 en 7 daar erbij gezet. Komt dan in Exodus 33. Dus Mozes is op weg met het volk. En Mozes is gegrepen door die bovennatuurlijke God met wie hij een enorm avontuur is aangegaan vanaf de brandende braamstruik. En op een bepaald moment moet daar die vraag in hem zijn gerezen. Wie is toch deze God? Ik had me sowieso dat gelijk al afgevraagd. Een God die zichzelf laat zien in een braamstruik, die in de hand staat, dat is toch, dan zou je denken, dat is toch een eigenaardige God. Maar misschien zit er ook wel humor in. Ik weet niet hoe we dat precies moeten lezen. God spreekt deze aan die braamstruik en dan al die plagen en dan die kracht en die zee die splijt. En dan zegt Mozes, doe me toch uw heerlijkheid zien. Met andere woorden, laat me toch zien wie u werkelijk bent. En dan zegt God, nou, maar niemand kan mij zien en leven. Exodus 33, vers 20. Als God niet verschijnt en zegt volgmolie, dan gaat het dak eraf. Dan liggen we allemaal op de vloer. Dat is een beetje waar het op neerkomt. Als we er nog zijn. En dan komt God aan hem voorbij. Dan zegt God, nou maar ik wil toch iets van mezelf aan je laten zien en de sluier wegnemen. En dan gaat hij aan hem voorbij. En dan is er storm en wind en er gebeurt heel veel. En dan ineens ziet Mozes de achterkant van God. En dan begint God over zichzelf. Dan begint God over, en wat zegt hij? Weet u wat er staat? De Heere, groot van goede tierenheid en trouw. Zullen we het opzoeken met elkaar? Die alle ongerechtigheid vergeeft. Dat is heel bijzonder, want God roept over zichzelf. Ja, wie wil het lezen? Heb je hem? Stasje? De Heere, en God die liefdevol is en genadig, geduldig, trouw en waarachtig. Ja. Die duizenden geslachten zijn liefde bewijst, die schuld, misdaad en zonde vergeeft, maar niet alles ongestraft laat. En voor de schuld van de ouders, de kinderen en de kleinkinderen dat liefde. Op het derde geslacht en de vierde. Ja, dus God zegt daar, in Exodus 34, vers 6 en 7. We noemen dit de klassieke verklaring van Gods karakter. Dat is een goede om te onthouden. Wie is God? Hij laat het van zichzelf zien. Dit is wat mijn karakter is. Groot van goede tierenheid en trouw. Die alle schuld vergeeft. Dus die vol genade is. Amen. Maar ook de schuldige houdt hij niet voor onschuldig. Met andere woorden, hij is ook gerechtigheid. Oh, dit is zo mooi. God heeft twee polen. Over rechts is die gerechtigheid. En over links is die genade. Rechterhand en linkerhand, zou je kunnen zeggen. Dat is ook wel interessant, want de rechterhand staat vaak voor gezag, voor recht, voor waarheid, voor gerechtigheid. Maar links staat vaak voor vergeving, voor zachtmoedigheid, voor genade, voor langmoedigheid. God heeft allebei. Hij is over rechts en hij is over links. Gerechtigheid
en genade. De klassieke verklaring van Gods karakter. En je hebt geen genade nodig als God niet ook gerechtigheid is. Je hebt eerst de wet nodig die veroordeelt. Om dan vervolgens genade te krijgen in Jezus. Dus er komt Jezus daar, of Johannes die schrijft dan over Jezus in Johannes hoofdstuk 1. En dan zegt hij, de wet is door Mozes gekomen. En de genade en de waarheid zijn door Christus gekomen. Wet en genade. Je kan niet zeggen, ik heb alleen maar genade. Oh, dit is theologie jongens, wat aan het bedrijven zijn. Want dat hoor ik vandaag de dag heel veel. Het is allemaal genade. Het is allemaal liefde. Je hebt gezegd, het is allemaal over links. Nee, zegt God, maar de schuldige hou ik niet voor onschuldig. Dus als we in balans willen blijven in onze theologie en in onze gemeente, dan prediken we zowel de gerechtigheid van God en het recht van God en de waarheid, als ook de genade en de liefde en de barmhartigheid en de bewogenheid en de vergeving van God. Dus we gaan springen niet over het idee zonde heen om zaligheid te krijgen. Nee, we moeten er doorheen. We zeggen, oké, maar ik ben een zondaar. En ik heb Gods genade nodig. Ik heb gefaald. En ik heb Gods genezing, Gods genade, Gods bewogenheid en barmhartigheid nodig. En dan laat de tekst daar zien dat God allebei is. Je kunt nooit aan genade komen zonder dat er een wet is die je eerst veroordeelt. Dat doet pijn. Maar waar heb ik dan gefaald? En daar heeft dan God genoeg genade mee als we bij hem terugkomen en berouw hebben. Oh. Dus vergeving is niet goedkoop en genade is niet goedkoop. Nee, er is echt gerechtigheid en er is echt wet. En je moet er wel heen. Het kostte zijn zoon. Ja, het kostte hem zijn zoon. Want Jezus spreekt zowel de gerechtigheid van God als de genade van God weer bij elkaar in het kruis. Maar als je natuurlijk geen genade. Nee, exact. Dus als je alleen de genade predikt zonder de wet, dan hol je eigenlijk de genade uit. Dit is best een diep hoor. Dat ben je niet profetisch. Want vandaag de dag dan hebben we het over de genadeleer. En ik hoor vaak heel veel mensen hebben over de liefde. Ja, maar Gods liefde. Ja. Ja, maar wat bedoel je nou eigenlijk mee? Want er is ook gerechtigheid en recht en zonde. Maar wat doen als het dan niet? Ja. Dus alles kan. Nee, dat is geen liefde. Dat is geen liefde. Een zoete God. Ja. Dat is best heftig als je erover nadenkt. Want soms hebben we dus eerst misschien de overtuiging nodig van zonde, voordat we om genade roepen. Nee, exact. Ja. Nou, sommige mensen die zitten met hun hoofd alleen maar in de gerechtigheid. En dan denk je, nou, er is geen hoop meer. Nee, daar komt dan juist de genade. Dus goed, laat ik zeggen, deze tekst kom je in de rest van de Bijbel tegen. De profeten gebruiken deze tekst om God zelf eraan te herinneren hoe hij is soms. Ja. En ook omdat ze het volk dit duidelijk maken. En God is wel genade, maar hij is ook gerechtigheid. Dus keer terug naar hem. Er is een sleuteltekst in het Oude Testament die je telkens weer terug. Ik ga niet verder laten staan. Want ik zou zeggen, lees lekker het Oude Testament. Dan kom je vanzelf tegen. En als je deze tekst, en ineens is er een profeet die zegt, Heer, maar u bent groot van goede tierenheid en trouw. Weet u nog? En dan, dan denk je als je het leest, denk je bij dat is Exodus 34 vers 7. Dat is een sleuteltekst. Wat laat God van zichzelf zien? God zijn passies, zijn affecties, hij zou het over zeggen. Zijn gedachten, zijn wil. Wat gaat er in hem om? Wat houdt God bezig? Waar houdt God om? En wat is dan het doel daarvan? God wil zichzelf laten kennen zoals hij is. Hij wil ons godsbeeld vormen. Ik denk dat we allemaal een bepaald soort beeld van God hebben. Soms denk ik wel eens, is het beeld van God dat we hebben wel het juiste beeld? Is dat ook wie hij is? Of is dat de God die ons uitkomt? Dan is dat grens aan afgoderij. Dan hebben we ons eigen beeld van God gemaakt. En zo ben je niet aan het twijfelen. Ja. Als het juiste beeld. Ja. Er is een professor en die doet elk jaar een Jezus seminaar. En dan vraagt hij aan zijn studenten om een lijst in te vullen. 2 lijsten. Een aantal vragen. Dan vraagt hij aan zijn studenten, wie denk je dat Jezus is? Of dat hij was? Was hij chagrijnig? Had hij stemmingen? Hield hij van bruine bonen, bij wijze van spreken? Maar ook andere vragen. Over wie je denkt dat Jezus is. En hij zegt, dat is de tweede vragenlijst. Vroeg aan de studenten, wie ben je zelf? En als hij die vragen had hij, zeg maar, iets zo veranderd.
dat het op hetzelfde neerkwam, maar dan vroeg hij aan de studenten wie ze zelf waren. In alle gevallen, zonder uitzondering, beschreven de studenten Jezus zoals ze zelf waren. Dus hij zegt, eigenlijk, wij zeggen dat wij meer worden zoals Jezus. Nee, eigenlijk maken wij Jezus meer zoals hij. Jezus moet worden zo dik bent. En dat is ja, en zoals wij uitkomt. Ja, dat is waar het een stukje van bereikt, want wij maken alsnog een beeld van onszelf, in ons hoofd, psychologisch en geestelijk, wat we dienen. Maar we willen terug naar de tekst gaan om God te leren kennen zoals hij werkelijk is. En dat is ook zijn verlangen. Hij wil gekend worden. Daarom gaf hij ons erbij. Nou, dus als je gaat lezen, denk daaraan. Wat laat God van zichzelf zien? En dan het mooiste, misschien wel wat ik vind van het verhaal van de zondeval, even los van alle ellende die daar plaatsvindt, maar wat ik zo mooi eraan vind, is Gods roep. Als we Genesis 3 lezen, dan komt God nadat het misgegaan is, komt hij de hof binnen en dan roept hij om de mens. Adam, waar ben je? En ik weet niet hoe je dat leest, maar ik lees dat als de affectie van God. En ik denk dat het dat ook is. Door de hele Bijbel heen klinkt die roep telkens weer opnieuw, ook aan het volk Israël. Waar zijn jullie? Waarom gaan jullie achter andere goden aan? En de ene profeet gebruikt het ene beeld en de andere profeet gebruikt het andere beeld. Maar uiteindelijk is de Bijbel, zeg ik wel eens, de roep van God. En die klinkt in de Bijbel. De roep van God om de nabijheid en op de genegenheid van mensen. Het lijkt wel Gods hart biedt, Gods hartslag op elke pagina. Alsof je, Adam, waar ben je? Alsof je daar die diepe affectie in het hart van God voelt. Vlammen voor je. De schreeuw van God heeft opgeschreven dat de mens zich niet verstopt voor hem, maar dat de mens tevoorschijn komt. En dat de mens een relatie met hem zoekt. Die roep om relatie. Oké, dus dat is een goede om te lezen. Wat hoor je van Gods roep, zeg maar, in de Bijbelse tekst? Goed, en dan de derde manier om de Bijbel te lezen is Gods kosmologische agenda, zou je kunnen zeggen. Of de heilsgeschiedenis noemen we dat. In de theologie noemen we het de heilsgeschichte, de verlossingsgeschiedenis. Ik kan me nog een aantal jaren geleden, ik was op een net voorganger in Heerenveen. Toen hadden we een tiener van 12 en die wilde graag gedoopt worden. Een hele mooie knaap was het. En we waren met elkaar in de gemeente en ik had een gesprek met hem en we hadden de datum vastgesteld dat hij gedoopt werd. En toen ging 's middags op zondagmiddag ging de telefoon en daar had ik zijn vader aan de telefoon. En zijn vader die zat van de week toevallig nog bij me aan tafel. En zijn vader die zegt, ja Stef, luister, mag ik mijn zoon niet meedopen? Maar die man die zat in het boeddhisme en zijn vrouw ging naar de kerk en zijn kinderen ook, maar hij geloofde niet. Dus ik zeg hem, nou moet je luisteren, beste kerel, je gelooft zelf niet. Dus we kunnen je toch niet je zoon laten dopen als je zelf niet gelooft. Toen zegt hij, nou weet je, ik ben er wel mee bezig, zei hij. Ik houd me wel bezig. Nou, dus ik heb een hele tijd met hem gepraat. Toen zei ik dit tegen hem, zo weet je wat je doet? Ik zeg, ga eens de Bijbel lezen. Ik zeg, als je Genesis 1, 2 en 3 gelooft, zei ik, dan moet je de rest lezen. Ik zeg, als je Genesis 1 en 2 en 3 niet gelooft, dan hoef je de rest van de Bijbel ook niet te lezen, dan heeft het geen enkele zin. Want wat is het verhaal, zei tegen hem? Ik zeg, eigenlijk is Genesis 1 tot en met 11 het probleem van de mens. Het begint met Gods ontwerp, Genesis 1 en 2. Dan komt de zondeval en dan wordt de zonde steeds erger. Genesis 3 de zondeval. Genesis 4, Kain brengt zijn broer Abel om. En dan Genesis 5 lezen we wel over Henoch. Maar dat gaat vanwege Noach, want in de tijd van Noach, Genesis 6, dan is heel de aarde gevuld met geweldenarij. Dan heeft de mens de aarde werkelijk helemaal verknald, zou je kunnen zeggen. En de neiging van de mens is alleen maar tot het kwade. En dan krijg je Genesis 6, de Noach, de zonsvloed, 7, 8, 9. En dan lees je Genesis 9 hoe Noach weer een probleem met zijn zoon krijgt. Zijn zoon Gam vervloekt. En dan krijg je Genesis 10, krijg je de tafel van de 70 natieën. En dan Genesis 11 krijgen we nog een grote gebeurtenis.
Ja. De torenbouw van Babel. Ja. Genesis 11, de hoogmoed van de mens. Dan denk ik, oké. En dan ineens Genesis 12 komt Abraham. Oké? Dus dan krijgen we ineens een versnelling en dan gaat het ineens de andere kant op. Maar Genesis 1 tot 11 zou je kunnen zeggen, is zeg maar het probleem van de mens. Het zondeprobleem van de mens. En dan de Genesis 12 begint met Abraham, begint God oplossing. Tot antwoord. Begint God met de verlossingsgeschiedenis, zou je kunnen zeggen. En dat begint met Abraham. Dat is interessant. Maar dat begint met Israël. Maar dat komen we zo op. Dat is heel belangrijk. De plaats van Israël en de verlossingsgeschiedenis. En ik zei tegen deze man, John, als je Genesis 1 tot 3 niet gelooft, hoef je de rest van de Bijbel niet te lezen. In Genesis 1 tot en met 3 laat God op werk zien, dat God heeft de aarde gemaakt. En Genesis 2 laat Gods idee over het huwelijk zien. Maar in ieder geval Genesis 3, de zondeval. En alle problemen die daaruit voortgekomen zijn. Als je de televisie aanzet, dan lees je eigenlijk de ellende die rond zondeval is begonnen. En als je dat niet gelooft, zo, dan moet je bij de dichtslaan, dus eindoefening. Dan hoef je de rest ook niet te lezen. En toen zegt hij, nou, ik ga lezen. En toen is hij gaan doen. En toen is hij tot geloof gekomen. Hij is niet geloven. En in de doopdienst zelf doe ik altijd een oproep voor mensen om tot geloof te komen en om zich tegelijk te laten dopen. En we stonden met een jonge knaap in de bak. En ik zei, is er nog iemand die zich wil laten dopen vandaag, die wil Jezus dienen? Stond op. Geweldig. Echt waar. En dat was niet alleen maar een emotioneel moment. Het was echt in zijn hart. Toen we voor het eerst ontmoeten, zijn ogen stonden zo raar, dat ik dat echt bevrijden mogen. Nu van de week zat hij bij me gevraagd. Een hele andere uitstraling. We zijn een paar jaar geleden. Hij is een van de meest trouwe gemeenteleden geworden in Heerenveen. Hij blaast de trompet. Hij wordt nu overal, als hij ergens komt met de trompet bij zich, dan zegt hij, je trompet bij, kan je spelen en dan blaast hij en dan opwekking te trompeteren. En sowieso samen met zijn vrouw heel actief. Echt prachtig om te zien. Echt iemand die echt tot geloof is gekomen. En hij heeft dus meegedoopt met zijn zoon. We hebben hem gedoopt en hij heeft zijn zoon meegedoopt. We hebben het samen gedaan. Hij is gewoon zo ter plekke het bad in gegaan. En geweldig. En dat was een echte bekering. Maar het kwam doordat hij begreep, geen 7 brief, als ik dat geloof, dan moet ik ook de rest geloven. En dat is hij gaan doen. En waarom zou dat niet geloof, dat stond geschreven, is het allemaal waar. Dus als je de Bijbel leest, lees dan over Gods verlossingsplan. Waar begint het? Met Abraham. Genesis 12, Abraham, ga. En heel veel mensen begrijpen Abraham niet. Nee, maar daar begint Gods oplossing op het probleem van de mens. God blijft trouwen wat hij heeft gemaakt. En Genesis 12, Abraham, ga uit het land, ga uit je familie, ga uit het land dat ik je wijzen zal. En dan, waarom? Nou, niet om Israël alleen, maar om de Messias die daar geboren zou worden in Jeruzalem. En dan ontmoet hij Melchizedek en dan brengt hij daar zijn 10e aan en daar zit een hele profetische boodschap in. Daar in Jeruzalem, de koning van gerechtigheid. Misschien was het heel boeiend. Dus de Bijbel laat ons zien waar het met de schepping naartoe gaat. Waar we vandaan komen, waarom we hier zijn, wat ons probleem is volgens God. En hij heeft gelijk, want God heeft altijd gelijk. En waar gaat het naartoe en wat staat er nog te gebeuren? Als je dan Openbaringen gaat lezen, in Openbaring 19, het Armageddon en zo, dan kom je in de eindtijd ideeën terecht. Daar zullen we het vanavond niet over hebben, want het is heel ingewikkeld. Maar dan weet je dat daar nog dingen staan te gebeuren. Dat er nog een laatste oordeel zal zijn. Dat weet je. Het staat ook in Openbaringen. En als al die andere dingen waar zijn, dan zullen deze dingen ook waar zijn. En dan lees je uiteindelijk dat de toegang tot het gewone leven weer hersteld zal zijn. Dat er een nieuwe hemel en een nieuwe aarde is. Wauw. Dat er nu in Jeruzalem is. Dat alle dingen weer goed zullen komen. Er valt een hoop over te zeggen. Dus Gods agenda met de kosmos en met ons. Ik heb het genoemd ook de missio Dei, de zending van God. Hoe probeert God de mens weer te bereiken en de mens weer voor zichzelf te winnen? En Jezus, dat is de climax. Christus is de climax van de heilsgeschiedenis. Prachtig, de Hebreeënbrief, hoe dat begint. We zouden daar vanavond een studie over doen, geloof ik, maar we hebben het niet uitgesteld. Nadat God eertijds op vele wijzen heeft gesproken tot de vaderen door de profeten, zo begint Hebreeën, heeft hij in de laatste dagen tot ons gesproken in de Zoon, de afdruk van zijn wezen, de afspiegeling van zijn lichaam. Met andere woorden, Jezus is de volheid van alle openbaring.
Dan gaat die brief verder. Daar gaan we nog een keer over hebben. Jezus is de hoge priester. En hij is het offer. Hij is eigenlijk alles. Hij is de climax en het toppunt van de hele huisgeschiedenis. Dat is mooi, hè? Ja, hier kan ik alleen maar enthousiast over worden. Dat ben je al. Ja, dat weet ik. Ja, dus dan kan je me straks wakker maken. Zodat je dat kunt zien, die affectie van God en die huisgeschiedenis. Dat, oh, nou begrijp ik de Bijbel. En dan gaan al die verhalen op hun plek vallen. Ja, ik weet niet of ik er nou bij had gezet, maar nou, daar komen we nog. Nou, wat dan ook. Vierde. Het boek van de rechtvaardigen en de onrechtvaardigen. Zo zou je het kunnen lezen. Ik heb het boek van de keuze. Als je de Bijbel gaat openen. Wat voor keuzes maken mensen? En wat gebeurt er met hen als reactie op die keuze die ze maken? Gelijk al begint het in Genesis 3. Welke keuze maakten mensen? Adam en Eva. Het was geen zondeval. Ze vielen niet. Het was een keuze. Een keuze van ongehoorzaamheid. Een keuze om zich te laten misleiden. Adam beschermde Eva niet. Adam had de opdracht van God gehoord. Eva nog niet waarschijnlijk. Naar alle waarschijnlijkheid. Waarom beschermde Adam Eva niet? Hij stond erbij en zij gaf ook haar man die bij haar was. Oh my goodness, dat is gelijk al een hint over het huwelijk. Dat is een andere manier om het uit te lezen. Ik ga het zo over hebben. Maar jij kijkt toevallig naar jou geeft. Wij mannen, wij mogen samen de verantwoordelijkheid nemen over onze vrouwen. En ze beschermen en beschutten en bevrijden. Ja toch? Ja, Jan, heer. Welke vrouw dan niet zo'n man? Ja, Adam deed het niet. En ja, maar Eva heeft de mens... Nee, maar Adam had haar moeten beschermen. Hé, ik ben misleid. Dit is niet wat de boze heeft geen gelijk. God heeft gelijk. En waarom deed hij het niet? Het boek van de keuze. En uiteindelijk namen ze toch van die boom samen. En uiteindelijk zegt God er één. Adam, de zon die weer Eva. Nou waren er twee natuurlijk wel één. Hè? Zodat ze één vlees zijn, dat was daar echt gewoon één vlees staan in de neus, dat klopt wel. Alleen Adam wordt erop afgerekend, nou, ja, dat was niet jij. Nou. Mooi onderwerp dit. Dit is voor ons mannen joh, dit is voor ons mannen. Speciale avond. Hè? Speciale mannenavond, ja, mannenavond, ja. Maar welke keuze maakten de mensen? En dan komt Genesis 4. Kain en Abel. En God staat erbij en hij zegt tegen Kain, de zonde ligt als een belager aan je deur. Jij moet over de zonde heersen. En dan denk je, God staat erbij. Waarom voorkomt God het niet? Nee, er is een keuze die mensen moeten maken. Genesis 4. En hij kiest het verkeerde en wat een ellende komt er dan. En dan Genesis 12 lezen we eens contrast, hè, die ik over gehad. Abraham. Ja, wat belangrijk is dat mensen zijn geen marionet, ze hebben het verantwoordelijk. Nee, exact. En dat is een mooie discussie. Ja, dat is mooi. De vrije wil. Mensen verantwoordelijk, vrije wil. Ja, exact. Jij hebt iets voor de zon. Ja. En God staat er daarbij en moet er naar kijken. Ja. Oh man. En dan Genesis 12, dan lezen we, ga uit je land, uit je familie. Ja. En dan staat er, 2 versen later, en hij ging. Hij deed het gewoon. En daarom is Abraham per geloof. Maar levend geloof leidt altijd op actie, zegt de coach. Hij wordt dus ook door zijn actie gerechtvaardigd, want zijn actie was een teken van zijn geloof. Maar hij gaat en hij doet het. En hij is niet verlaagd, dat lezen we ook in het verhaal daarna. Maar hij kiest telkens om op God te vertrouwen en God gehoorzaam te zijn. Zo kan je de hele Bijbel doorlezen. Welke mensen waren gehoorzaam aan God? Rut was gehoorzaam. Welke mensen nog meer? Daniel. Ja. Rahab, ik zat het te lezen, toen ik Joost was dat te lezen. Nee, ongelooflijk. Ja, Rahab had een groter geloof dan sommigen, zoals Agab van haar eigen volk. Ze zegt, de Heere is de Heere in de hemel en op de aarde, zegt ze. Ik denk ongelooflijk. De vrienden van een hoer, hè? Een hoer, hè? Ze runde waarschijnlijk. Ja, maar er staat dat ze een hoer was. Maar ze had meer geloof dan wat de Israëlieten later zouden hebben. Toen ze het land moesten nemen. Dat kwam ook iemand wat God gedaan had om ze in het land Israël te brengen, aan wonderen en tekenen van Egypte, dat was al haar ter oren gekomen. Ja, dat was haar ter oren gekomen. Vandaar dat zij dus ook ontzag had gekregen voor die God van de Joden. Ja, exact. Maar de Gibeonieten,
Die deden het anders. Die waren een beetje... Daarna, die waren slinks. Maar vraag is hetzelfde geloof. Dus de tekst laat zien dat zij geloof heeft. Het staat er zo duidelijk beschreven meerdere keren. Dat geloof inderdaad is dan van horen zeggen geweest. Maar het is zo mooi om te zien welke keuzes ze dan maakt. En het register van Jezus, hè? Ja. Tamar, Juda. Ja. Ik ben blij dat ze niet in de familie hebben. Ja. Dat wordt mogelijk. Het is een profetisch beeld dat ook de heidenen deel zullen krijgen aan Yeshua. En in het Oude Testament er al in geplaatst wordt. Ja. Mooi hè? Ja, Want welke keuzes maakten mensen? En wat deed het met hun? Ook als ze verkeerd kozen. Izebel, hoe loopt het met Izebel af? Slecht, een aangaf. Ja. Door de honden. En dan is het, exact. En dan is het net alsof de tekst je uitdaagt en zegt, zou je nou niet gewoon veel beter de juiste keuzes kunnen maken en met God rekening willen houden? Want dan zou het zomaar kunnen zijn dat het beter met je afloopt dan als je het niet doet. En misschien dat je door heel veel ellende gaat, want dat laat de tekst ook zien. Talrijk zijn de rampen van de rechtvaardigen. Wat gek is dan. Maar uit jouw red en de Heer. Ja, en al valt de rechtvaardige 7 maal, hij staat weer op. Ja? Dus het wil niet zeggen dat je niet eens een fout kan maken. Je kan vallen. Maar God is mee. Als je met hem wil gaan. Het gekke dan dat je zo aangaf, economisch kun je dat loont voor de winter. Ja. Ik zag tegen hartstikke goed. Ja, maar dat zegt wel iets anders. Nee, dat zit niet al. Dat is meteen verwarrend. Ja. Als je het economisch gaat goed voor de wind, en we zien hier in deze wereld, heb je God eigenlijk niet nodig. Dus je gaat met alle andere dingen. Ja. Dat is het gevaarlijk. Ja, dat is het gevaar. Ja, let op Ja, dus het boek van de keuze. En hoe reageert God op de keuze? De Ninevieten bekeerden zich. Ja. We hebben laatste maand in Rotterdam gehad, een studiegenoot. Een paar woorden maar sprak Jona. Maar ze bekeerden zich massaal, inclusief de dieren. Ja. Ja, die bekeerden zich niet, maar die deden wel het feest mee, zeg maar, van de bekering. Maar de hele stad, en hoe reageert God dan? Hij heeft genade. Ja. Uiteindelijk is het toch met Nineveh weer verkeerd afgelopen. Want ze zijn uiteindelijk toch weer ze gingen weer terug naar hun oude zonden en uiteindelijk zijn ze toch vernietigd. Dus het woord van Jona is uiteindelijk toch uitgekomen. Waarschijnlijk niet. Nee, of net later, ja. Ja, dan 100 jaar later. Ja. 626 voor Christus geloof ik. Maar boeiend om te zien dat God altijd reageert op de keuze voor bekering. Wat is een economisch? Maar als je mij woorden luistert. Ja, dat is nou als je niet luistert, dan... Ja. Dus, ja. En dan zie je dan door de hele Bijbel, als je doet dan dat... Ja. Vind ik jammer altijd dat de mensen interpreteren dat van als je doet, doe het meer en dat je doet uit angst om niet vervlucht te worden. Terwijl, en niet omdat je beseft dat Gods wetten zijn goed voor je is en dat beschermend juist. Ja, exact. En we wandelen in geloof, niet in angst. Ja. En als je Levieten leest, dan ziet het gewoon van, eigenlijk Leviticus, ik las Leviticus, dus allemaal wetten, maar dan zit je van, ga ik van God opdaring, van jongens, als jullie goed doen, dan komt het allemaal goed met jullie. Echt waar. En ik weet het gewoon dat het die dus goed voor jullie zijn. En wees heilig omdat ik heilig ben en dat ik jullie heel heilig ben. Maar als jullie dat niet gaan doen, dan nou ja, een pech dan, maar... De consequentie van die keuze is... Ja, maar ook een bescherming erin voor mensen, hè? Ja. Terwijl heiling om je bouwsel te verbieden. Ja. Geef je er een touw op. Ja. Zo, duidelijk. Ik heb in een tienersclub thuis. Ja. En soms schrijf ik niet helemaal bijbelse verhaal, maar denk ik van, weet je, je ouders ook houden van jullie. Maar als je, dus wanneer ze zeggen iets van, lever bijvoorbeeld je mobieltelefoon in, zodat je op tijd naar bed gaat. Ze zijn echt geen waarde voor jou, maar ze weten dat je echt slaap nodig hebt. Ja. Dan voelt het voor jou dat het echt niet goed is. En dan voelt het voor jou dat het beter is als je de hele nacht op je mobiel ziet. En de volgende dag... ja, dat zijn de consequenties van die keuze. Ja. Maar lees dus de Bijbel als het boek van de rechtvaardige en de onrechtvaardige. Noach. En een man, rechtvaardig man onder zijn tijdgenoot. Eén man. En die redt zijn gezin.
één man. Het is dus mogelijk om in je eentje God te dienen al zit je midden in een vreselijke omgeving voor goddeloosheid. Daniel, hij nam het in zijn hart voor. Daniel 1 vers 8. Diep in zijn hart nam die voor om zich niet te verontreinigen met de koninklijke spijzen aan het hof van Nebukadnezar. En dat kon hem zijn leven kosten, want het waren tirannen. Dat laat de tekst zien. En toch kiest Daniel. En dat is zo mooi, Daniel. Want dan zie je de reactie van God op zijn keuze. Namelijk dat hij dromen krijgt, visioenen krijgt, dat zijn vrienden gespaard worden, dat ze gezonder en welvarender uitzien dan de anderen, dat ze inzicht krijgen, wijsheid, kennis. Ongelooflijk. Ongelooflijk hoe God de zegen verbindt aan mensen die het juist op zien. En op Psalm 1, heb ik hier niet denk ik bij, hoor je wel, stel het wel bij. Psalm 1, welzalig de man die niet wandelt in de raad van de goddelozen, die staat op de weg de zonde, die niet zit in de kring des spotters, die dingen doet hij niet, maar aan des Heeren wet zijn welgevallen heeft. En die wet overpijnt, murmureert, hardop, bij dag en bij nacht. Dat is een poëtische uitspraak, hè, want je moet 's nachts ook slapen. Dat is een poëtische uitspraak. Bij dag en bij nacht wil zeggen, zijn hele wezen en zijn al zijn tijd en heel zijn passie is er door in beslag genomen, zeg maar. Het is goed geslacht om even rond te slapen. Maar dat is poëtisch. En die zwet ook bij dag en bij nacht, want hij is als een boom geplant aan waterstromen, die zijn vrucht geeft op zijn tijd, seizoenen. Al wat hij onderneemt gelukt. Nou, denkt u dan, nou, wat is er mis met mij? Want niet alles wat ik onderneem gelukt. Ja, maar dat is de basiswijsheid die psalmen geeft. Dat is wel mooi, want er zijn nog meer, dit is de basis, zeg maar. Maar al zo niet de goddelozen. Die toch zijn als kaf dat de wind verstrooit. Dan op het laatst zijn ze er niet meer. Dus wie wil je zijn? Psalm 1 begint eigenlijk met wie wil je nou eigenlijk zijn. Dus dit is wat er met je gebeurt. Als je de goede keuze maakt. En dit is ook de tekst die aan uitdaagt om met God rekening te houden. Dus vraag jezelf af, wat probeert God mij te laten zien? Welk plan wil hij mij overtuigen? Wat is het voorbeeld van deze mensen? Hebreeën 11, de geloofshelden. Dat geeft ons een prachtig voorbeeld. Waar zij niet allemaal doorheen zijn gegaan. Aan ellende. De voorspoed van de goddelozen en de rampspoed van de rechtvaardigen. Daar schrijft Psalm ook over. Psalm 73, de rampspoed van de rechtvaardigen. Bijna was ik uitgegleden, zegt Asaf. Vanwege de voorspoed van de goddelozen. En ik dacht, dus waarom doe ik het allemaal? Want ik ga door allerlei ellende heen. Ja, de rampspoed van de rechtvaardigen. Psalm 37, dacht ik dat het was. Of, ja, Psalm 32, 34, 37, ergens in. Nee, dit is Psalm 34. Talrijk zijn de rampen van de rechtvaardigen. Soms moet je door ellende heen. Maar uiteindelijk zal het goed met je komen. En dan Hebreeën 11 laat het zien. Ja, ze hebben iets gezien. En ze zijn in geloof, hebben ze de keuze gemaakt om achter God aan te gaan. En ze zijn door midden gezaagd. Jesaja waarschijnlijk door midden gezaagd. Dus ze hebben alle ellende meegemaakt. Maar ze zijn uiteindelijk op die goede weg naar God. Welke keuzes maak je? De tekst daagt je uit om de weg naar God te gaan. Amen? Nou. Vijfde wat je zou kunnen lezen. Het is Gods verbondsvolk. Wat is het verhaal van Israël? Als je vandaag de dag het nieuws aanzet, dan zou je gelijk al het bewijs hebben dat de Bijbel waar is. Israël is er nog steeds. En ook al heeft er nu weer een van Iran gedreigd om van de kaart te vegen. Ik zag een kop van een bericht op de NOS geloof ik 2 dagen geleden of zo. God blijft trouw aan zijn verbondsvolk. Hij kan niet anders, want hij heeft een verbond met zijn volk. En God blijft trouw aan zijn verbond. En aan zijn volk, zijn affectie voor Israël. Ezekiel 16, ik heb over gesproken op de Israël zondag in oktober. Gods hart voor Israël, voor Jeruzalem. Ik zat net nog op het toilet als dat ik niet kunnen zitten. En dat stond in Ezekiel 36. Dat ze terug zullen komen in het land. En het land weer op de kalender van de Shores. Jij hebt hem waarschijnlijk gelezen ook. Ja, dat is op jouw toilet. Die heb je gewoon de kalender van Israël en de Bijbelse profetieën erop staan. En die tieners die dan, dat plaatje, die dan terug naar Israël gaan en daar ook weer hersteld worden. Het is zo mooi om dat te zien. Gods verbondsvolk Israël. En 36, het land zal weer opbloeien.
Wie zegene Israël? God zegt tegen Abraham, wie u zegent zal ik zegenen en wie u vervloekt zal ik vervloeken. Dat is een hint voor ons, jongens. Zegen Israël. Dan word je gezegend door God. Nou, als Israël de zegeningen die in de wereld gegeven heeft zou terugtrekken, die USB-stick en Facebook en WhatsApp en alles, ze zouden de wereld in elkaar storten. Als ze ons zouden boycotten, en ze zouden dat kunnen ook, dan zouden we gewoon zouden we ook van Einstein kwijtraken. Ja, wat een zegen heeft Israël ons gebracht. Zullen wij Israël gewoon maar terugzegenen? Nou, dat is een passie die ik vroeger ook niet had, omdat er nooit over werd gesproken, en ik heb nooit begrepen, ook zoiets. Maar gelukkig is dat teruggekomen. Wie zegen Israël Rahab? Dan moet je kijken, we hebben het net genoemd. Rut, uw volk is mijn volk. Ze zegt ook, uw God is mijn God. Maar ze zegt ook, uw volk is mijn volk. Wij christenen zeggen wel, uw God is mijn God. Maar wij christenen zeggen vaak niet, uw volk is mijn volk. Heel veel mensen willen niks met het Joodse volk te maken hebben. Dat is een diepe. Maar dat zeggen hebben ze dan van de Bijbel begrepen. Exact. Als je Genesis 12 gaat lezen, dan denk je, nou, je kan niet meer om Israël heen. Dus ik weet van gemeentes waar ze gewoon zeggen, nee, we preken niet over Israël. Dat is zo'n lastig onderwerp, dat vermijden we. Dan denk ik, dan moet je de Bijbel wegdoen. Dan moet je juist over beginnen te preken. Maar ik snap het wel, het extremisme, dat snap ik. Maar dat is met alles zo. Nou, goed, dat is een ander onderwerp. Maar Het is goed om te weten dat God tegenwoordig ook niet met alles eens is wat er is wat gebeurt. nee, En dat onderscheid moet je maken. exact. Wij hebben één gezegd, we moeten de bischop het Joodse volk en niet op de politiek van Israël. Daar zegt de Bijbel wel wat over. Ja, Dat is wel interessant, hè? Maar laten we ons hebben over het Joodse volk. Laten we het Joodse volk zegenen. Want zulke mooie mensen. Kijk, ik was in Yad Vashem en daarna was ik Laveloos. En ik zat nog met het foldertje in mijn hand en ik zat achter in de tram in Jeruzalem en er kwam een heel Joods gezin. En ik zat achter tevoren en er stond een kleine Joodse jongen, een meisje, donkere ogen, keek mij recht aan met de ouders erbij. Ik schaamde me. Ik zat er in een korte broek en als heiden. Ja, Dan voel je ineens een hele erge heiden. Maar ik denk, oh, dat Joodse volk, dat heeft het geleden. En na een paar uur Yad Vashem, dan heb je niets meer te zeggen hoor. Toch? Dat is echt. En Gods volk is zijn oogappel. Het meest kwetsbare gedeelte. Ja, maar dat gaat gebeuren. Gans Israël zal behouden worden. Dus er gaat nog wat gebeuren. Ik snap. Het gebeurt nu wel. Ja, God zegt ook, hij wil dat alle mensen hem dienen. Maar uiteindelijk zal dat niet gebeuren. nee, ja. Dat staat erin. Maar God blijft trouw aan Israël vanwege de aartsvader. Staat er. De verbond die hij heeft gesloten en de belofte aan de vader. Zal hij ook trouw zijn aan de generatie van nu. En de gans Israël zal behouden worden. Daar valt een heleboel over te zeggen. Maar er staat nog wat te gebeuren. Ook in deze tijd. Het is ook de vraag of je dat oorlog moet hebben, hè? Of je dat? Het is de vraag of je dat oorlog moet hebben en of je dat in moet vullen. Ja, of wij dat in moeten vullen. Ik denk dat je dat in moet vullen. Ja. Maar Je kunt het niet invullen, maar zonder Jezus Christus kan je niks natuurlijk. Hè? Ja, maar goed, maar wat is Jezus Christus dan? Het moet geloof voor doen en hoe het op mijn manier, of van de Israël. Ja, zijn we hier. Ja, daar is zoveel over te zeggen. dat is een mooie voor een mooie Bijbelstudie. Ja. Maar ik had een ervaring hoe wat zo bewogen ben, dat ik dacht, eigenlijk zit er een beetje op een verschil tussen ons en de Joden, want zij verwachten de Messias en wij de wederkomst van de Messias. Ja. Dat wel over dezelfde Ja, Messias. ja. Mooi punt. Ik vond het echt, Ja. dat raakte me natuurlijk echt heel erg. Ja. En ik weet dat wij als een heidenen in de hele geschiedenis van de kerk heel erg hard aan dat zij helemaal niets met Jezus te maken hebben. Ja, we hebben daar schuld aan. Ja. Door de vervangingstheologie en alles, absoluut. Het Joodse volk, heb ik gezegd, is de klok. En Yeshua de klepel. Want uiteindelijk waren zij door om ons de Messias te brengen. Het heil is uit de Joden, Johannes 4. Jozef die krijgt die dromen en die denkt, wauw geweldig, ik word wat. En dat werd hij ook. Alleen het ging even van, niet de regie gelijk, maar even helemaal, dus als slaaf.
het tegenovergestelde gebeurde van wat er over hem was geprofiteerd, wat hij droomde 2 keer. En dan komt hij in Egypte terecht. Het verhaal van Jozef is zo mooi. En dan allemaal ellende en lijden en onrecht. En uiteindelijk dan wordt hij onderkoning en dan komen zijn broers en zijn vader die komen. En dan zijn ze bang dat hij met ze afrekent. Maar dan zegt hij nee, dan huilt hij bij zijn broers. En dan zegt hij nee, niet jullie hebben mij verkocht. Maar God heeft mij vast vooruit gestuurd. Dat profetisch blik krijgen op je omstandigheden. Hè? Want dan is het nou wat ze gewoon leven dat worden. Ja, zodat jullie niet door de hongersnood omkomen. En waarom? Denk je nou, dan zijn we er nog steeds. Nee, dat had een grote plan. Want als zij omgekomen waren, als Juda omgekomen was, dan hadden wij die Messias nooit gehad. Dus het was ook weer een groter plan. Dus Jozef was deel van het plan met Jezus. En hetzelfde, dat kan ik de laatste lezen, ik denk ongelooflijk, Atalia en Joas. Ik ga het verhaal niet vertellen, want we hebben geen tijd meer voor. Ik had me voorgenomen ook om het niet te vertellen, zodat je het zelf kunt lezen. Atalia is de enige vrouwelijke koningin van Israël, van Juda, na de scheuring van het Rijk. Na 1 Koningen 12 scheurt het Rijk, Rehabeam en Jerobeam, Rehabeam, Abia, Asa, Jozefat, Jehoram. En dan Ahazia en dan Atalia. Dat is het bereik. Ik ben al die koningen uit mijn hoofd aan het leren. En ik ben met Juda bijna klaar. Dus Rehabeam, daar samen heb je Rehabeam en dan heb je Abia, Asa, Jozefat, Jehoram, Ahazia, Atalia en dan heb je... Wie was dat? Ahazia zag dat er zo'n dood was. Ja, hij zit er dan op. Nou, ik zei dat. Ik zei dat. Wat gebeurt er? Atalia die grijpt de macht. En die is een vrouwelijke koningin dus. En die regeert 6 jaar. Maar die brengt alle mensen van het geslacht van de koningen van Juda, zeg maar, brengt ze om. Lees het maar in het verhaal. Die brengt ze om. En dan is er een tante en die... dus een familielid en die spaart het leven van Joas. Dus Joas is nog maar een paar maanden oud, is een babytje. En die spaart ze. En ze spaart ze, dat is de enige dus die overblijft. En die neemt ze mee naar de tempel. En daar wordt hij 6 jaar lang, terwijl Atalia regeert, verborgen voor haar gehouden. 6 jaar lang. In de tempel. Hij groeit waarschijnlijk op in de binnenkamer of zo. En hij eet van het voedsel van de tempel. Met zijn tante samen. Lees het maar, een prachtig verhaal. Maar dan denk je bij jezelf, waarom staat dit nou in? Dit is helemaal niet relevant. Nee, maar je moet het lezen, het licht van Jezus die zou komen. Want als hij gestorven zou zijn, dan zou het hele koninkrijk met het geslacht van Juda gestorven zijn. Dan hadden we Jezus, naar geslachtsman, daar. Denk je dat verhaal, als je het leest, denk je, wat heb ik toch allemaal zegt daar aan het hof? Nee, maar het heeft een diepere vervulling. Namelijk 1 vrouw die een baby redt. Net als, dat wou ik net zeggen, dat is maar een allusie. Dat is wel illusion. Hoe heet dat in... nee, een illusion is... Illusie. Terugverwijzen in het hint. Maar kijk eens, weer een vrouw. Nou, goed. Vrouwen worden best wel goed gebruikt, zeg maar. Ja, dat is zeker. Verwijst dan weer terug naar Mozes. Ja, Jezus leest het verhaal van Israël. Wat overkomt Israël? Hoe gaat God met zijn volk om? Prachtige ding. Dat het 6e wat ik zou willen zeggen, we gaan zo afsluiten. Ik heb er nog een paar. Dus de Bijbel is het boek van relaties. Het is een relatieboek. Het hele Nieuwe Testament gaat over relaties. Het gaat over een relatie met God, maar ook onze relatie met elkaar. De 10 geboden gaan over relaties. Relatie met God en relatie met elkaar. Hoe sta je in je relatie? Gelijk al in het begin lezen, dit is het enige. God in relatie bestaat. Laten wij mensen maken. Vader, Zoon en Heilige Geest. En ik volmaak de relatie met elkaar. En dan eigenlijk de mens is gemaakt naar Gods beeld. Je zou kunnen zeggen, de mens is bedoeld voor relaties. Maar de zonde valt dan van de relaties aan. Genesis 3. Adam, God komt bij Adam. En Adam zegt, ja, nou, de vrouw die u mij gegeven hebt. Toch, dat is een relatieprobleem. In plaats van verantwoordelijkheid te nemen over zijn vrouw, wordt gezegd, geeft hij zijn vrouw de schuld. Dat is lastig hoor. En het is God de schuld, en dan heb je die een vrouw gegeven. Ja. Dus nou, en dan zegt de slang, of de vrouw zegt, je hebt de slang in haar verleid. Maar goed, je hebt toch zelf geluisterd. Nou. En dan gaat het helemaal mis aan de luisteren. Dus wat zie je? Een huwelijksprobleem. Toch? Kijk, het was goed, alles was goed.
En toen God de vrouw schiep was het zeer goed, zeg maar. Ja, ik wil dat een vrouw dus het mooiste God gemaakt heeft. Echt hoor. Ja. Ja toch? Ja. Nou en dan, ja, ze is ook gemaakt uit een beter materiaal, zeg ik altijd. Uit een man namelijk. En de man is gemaakt uit stof. Nou, maar goed. En dan komt, maar er staat er, maar het is niet goed dat de mens alleen is. Er staat al die keren, het is goed, en dan, maar het is niet goed dat de mens alleen is. En dan worden de mensen gemaakt voor relatie, Genesis 2. En dan komt uit het huwelijk en dan wordt ze één vlees, prachtig. Die relatie, dat huwelijk ontstaan, maar in Genesis 3 gaat het mis in het huwelijk. En als het mis gaat in het huwelijk, gaat het ook mis in het gezin. Dus Genesis 4, Kain en Abel. Kain brengt de Abel bloeden moord. Ik denk, hé, dit is een gezinsprobleem. En dan lezen we uiteindelijk dat Noach zijn zoon Gam vervloekt in Genesis hoofdstuk 9. Dus hier een generatieprobleem. Dus de generaties, de generatie die verstoord raakt. In het vak moet ik dat gelezen. Hij vervlucht niet gaan. Dat is een Kanaan. Dat is een zo van gaan. Ja, oké. Ja, oké, goed. Mijn moeder vroeg, waarom dan de kleinkind en niet de zoon? Niet de eigen zoon dat ik... Ja, goed. Ja, oké. Maar in ieder geval zie je de generaties, je ziet het misgaan, de generaties, oké? Dat is wat ik wil zeggen. En dan klinkt daar die belofte uiteindelijk in Malachi 4, die belofte dat het weer goed zal komen tussen de generaties. De vaders, hart van de kinderen zal terugkeren naar de vaderen, en van de vaderen naar de kinderen. En er zit ook een geestelijke betekenis in, namelijk dat de kinderen terug zullen keren naar de vaderen, naar de wegen van Abraham en Isaac en Jacob. Maar er zit ook iets in het herstel van de relaties in de generaties, tussen de generaties. Dus de tekst roept je op de hele tijd. Hoe sta je in je relaties met andere mensen? Lastig. Dat is namelijk een dagelijkse realiteit voor ons allemaal. Hoe gaan we met elkaar om? Hoe denken we over die anderen? Afhankelijk van die anderen. Wat zeg je dat? Afhankelijk van die anderen. Ja, afhankelijk. Ja, we hebben elkaar nodig. Ja. Ook dienen we elkaar, wassen we elkaar de voeten of de oren. Het Nieuwe Testament, wees elkaar onderdanig. Er staat er ook echt zoiets. Vergeef elkaar, verdraag elkaar, draag elkanders lasten. De eenheid tussen elkaar. Daar heb ik ook mee te maken. Ja. Ja, als je als man en vrouw, als je er veel eerder geneigd bent de man, bij wijze van spreken iets kwalijk te nemen, dat bij wijze van spreken dat ook de buurman hetzelfde zou doen. Ja. Oké. Hij staat dichterbij. Ja. Relationeel. Ja. Ja. Denk ik zo. Erkennen van gezag is het soms het beste. Ja, ook dat is het punt. Ja, ook dat heeft met een relatie te maken. Ook met jezelf. 2 geboden. Heb God lief met heel je hart en je ziel en je verstand en je kracht en alles wat in je is. En je naaste als jezelf. Relationeel. Dat is eigenlijk de basis van de hele 10 geboden. Ja, die waren er al. Hè? Want anders zou het doen houden. Nee, exact, ja. Ik heb er ook mee te maken in allerlei verbanden. Ja, allemaal. Ja. Daar heb ik gezegd ook, de Bijbel is het boek van het huwelijk. Daar hebben we er iets over gezegd. God geeft het ons werk in Genesis 2. 1 man met 1 vrouw. Dus wat zegt Paulus in 1 Timotheüs 3? Oudsten moeten mannen zijn van 1 vrouw. Meer United andere staat er. Een man van 1 vrouw. Heel boeiend. Want bij Tindeel studeerde ik en hadden we intercultureel, hadden we studenten uit Afrika. En die grapten altijd. Dan zaten ze in de klaskamer en stelden zich zo voor, ja, ik ben de man van 1 vrouw. Want die hebben vaak polygamie. Ja, dus als ze tot geloof komen, dan moeten ze een aantal vrouwen, moeten ze zeg maar, wegdoen, wou ik zeggen, maar dat is er ook weer niet zo. Dan gaat er dan een oplossing voor, namelijk dat er 1 die wordt dan de vrouw, zeg maar. En de anderen die blijven dan wel waar die dan voor moet zorgen, want die zijn afhankelijk. Maar die zijn dan misschien vrij om hun eigen weg te gaan. Maar het is heel lastig, maar 1 man met 1 vrouw. Niet 1 man met 1 man of 1 vrouw met 1 vrouw. Ja, ik zeg het gewoon, want ik weet hoe hot dit is in deze dagen. Maar God geeft zijn basisontwerp. God geeft het. En dan lezen we de rest van de Bijbel. Dan zou je kunnen lezen met de blik van, oké, wat gebeurt er als een man 2 vrouwen heeft?
Sarah en Hagar. Of Elkana met zijn 2 vrouwen. Hoe komt Salomo dan aan 1000? Ja, 1000 vrouwen. Ja, 1000 schoonmoeders zeg ik ook al. 1000 vrouwen. Dat is misschien een grote probleem. Want 1000 vrouwen. 700, nee, dat is een grap. Maar de 700 vrouwen en bijvrouwen. Ja, maar hoe kan dat? En die staat er ook niet als die zo wijs was. Ja, exact. En er staat in Deuteronomium 17 dat een man niet 2 vrouwen mag hebben. Blijven mannen wel. Ja, maar met zelfs met David met David ging het niet goed. Maar met kinderen Ook niet. ook niet. Nee. En dat is David had ook heel veel vrouwen. Ja. En dan lees je David en Michal verhaal. Daar heb ik over gepreekt. zo snel van Goed om dat te lezen. Okay, dus wat gebeurt er daar waar meerdere vrouwen zijn? Jacob had 4 vrouwen. En als je dan dat verhaal leest, die stammen dan, die 12 zonen. En hoe die vrouwen rivaliteit hebben onder elkaar. Om een nacht met een man. God werkt ook wel door die 4 vrouwen heen. Ja, God is dus groter dan het falen van mensen. Dat is boeiend, hè? God gebruikt misschien wel het falen van mensen. Maar het was niet zijn oorspronkelijk plan. Dus het is niet een licentie, zeg maar, als man om nog een paar vrouwen erbij te nemen. Nou zeg ik, een vrouw kost een vermogen. Ondanks dat blijft God. Maar ze levert nog veel grotere vermogens op. Dus het is... het is waar. Want het schrijft in Spreuken 31 over ja, we hadden het daar even over de deugdelijke huiswijf, zei Luther, maar dat is natuurlijk niet zo. De deugdelijke huisvrouw, maar er staat de vrouw van deugd, de Eshet Chayil. De Isa, vrouw van Chayil deugd, Eshet Chayil. Een vrouw is gewoon geweldig. Yes, al het volk zegt amen. Ja, alle volk zit bij de poort en het van hier. Exact. Ja, en een man die zijn vrouw dient, joh, die vrouw die dient er was. Dat is helemaal geen probleem. In Efeze 5 gaat het over het huwelijk. Dus de vrouw heeft zijn man onderdaag. En dan alle mannen denken yes en amen. Maar dan gaat de tekst verder. En dan wordt het pas moeilijk. En dan zeg je, ja, maar geef je als man je leven voor je vrouw zoals Christus voor zijn bruid. Oh, dan denken alle vrouwen yes en amen. Maar dan hebben ze geen man meer. Maar dan denk je, welke vrouw wil zo'n man niet helpen tot bloei te komen? Welke vrouw zou ze niet geven aan zo'n man die zijn hele leven voor haar geeft? Dus dan geeft Paulus een richtlijn in Efeze 5 en andere teksten over een goed goddelijk huwelijk. Goh. Dus herstel. Ja, het is krachtig om over na te denken. Dus het boek van het huwelijk. En ook wat gaat er mis als een man meerdere vrouwen heeft en de rivaliteit die er ontstaat tussen die vrouwen. Over Lot met zijn 2 dochters. Wat een gedoe zegt. Er komen 2 volken uit voort die zich tegen Israël naverhouden. Ja, dat is heel raar. Mijn vader was altijd op de verjaardag van mijn moeder Spreuken 31, 32. Ja, oh, dat is De huisvrouw. Ja, dat weet ik niet. Ja. Ja, maar dat is geloof. Ik sta in zin. Ja, want wij zijn het enige recht van de vrouw is aanrecht, hè? Dat was vroeger zo. Ja, wij woonden in Zeeland en de vrouwen zaten er helemaal onder de man. Er waren vrouwen die vonden het raar dat achters ging rijden en ik ernaast zat. Of er waren mannen bij die er ook vreemd vonden. Maar de vrouw achter de man. Nee, de man achter de vrouw. Ja, ik draai het om. Ja, ik ben een feminist, maar dat is... ja, ik ben een man, maar het is helemaal de verkeerde dingen. Want de degelijke huisvrouw, dat staat er niet. Dat is echt de man die dat zo vertaald heeft. Die zou eigenlijk over de knie moeten gewoon. Want het staat er niet. In het Hebreeuws staat er de vrouw van deugd. Ja, ze is een manager op de home en ze had een bedrijf en ze sliep niet. Eigenlijk, daar komt het weer. Ja, dus... Nou, en er valt ook nog wat over te zeggen namelijk. Die term Eshet Chayil, dat zie je in de Hebreeuwse volgorde. Sommige rabbijnen zeggen Rut moet na Spreuken komen. Want Rut is die Eshet Chayil, die vrouw van deugd. Want die term komt in Rut weer terug. Dus dat Spreuken 31 is helemaal niet eens een toepassing. Dat kan er wel over zeggen. De Joodse volk zegt nee, maar dat was Rut. Nou, ik laat het niet midden, maar het is een interpretatie, want waar je het Bijbelboek plaatst, bepaalt ook wat het Bijbelboek over gaat. Sommige rabbijnen zeggen Rut moet voor de psalmen, want Rut eindigt met
de geboorte of de aankondiging van David, zeg maar, het geslachtsregister. En David spreekt grotendeels in de psalmen. Dus er is nog best wel discussie over waar plaats je het boek. We hebben Jozua, Richter en Rut. Waarom? Dat Rut plaatsvond in de tijd van de Richter. Maar je zou het ook in de Hebreeuwse volgorde, staat het ergens anders. En misschien was het nou omdat, dat zei ik toch niet eens reëel. Maar bestudeer als je de Bijbel leest, bestudeer dan hoe is het huwelijk. En wat gebeurt er als wij afwijken van Gods oorspronkelijk ontwerp? Wat voor ellende komt er dan? Maar dat is wel belangrijk. Er staat ook nog een kwaliteit. Een man op de woon op de hoek van het dak. Dan met een twistzieke vrouw. Ja, zeker. Ja, dat is een prachtige tekst, ja. Die slaat er meerdere keren ook in, hè? Ja, dat is andersom dus ook waar. Volgens mij gaat er ook iets over trouwens gesproken. Maar goed. Gezin, het boek van het gezin. Daar hebben we al iets over gezegd. Wat gebeurt er in het gezinsleven wanneer God niet langer in het centrum van ons leven is? Huwelijksprobleem, dat leidt tot gezinsprobleem, tot generatieprobleem. Je moet altijd lachen om het verhaal van Jacob. Het is eigenlijk heel erg, Jacob manipuleert natuurlijk alles en koopt zijn eerste geboorte recht en zijn eerste geboorte zegen, maar hij bedriegt zijn vader. En dan komt hij bij Laban, oom Laban, met hulp van zijn moeder Rebecca. En die wordt bedrogen. En dan wordt hij weer zelf compleet bedrogen. Dan heeft hij 7 jaar keihard gewerkt voor Rachel. En dan de volgende ochtend na de huwelijksnacht wordt hij wakker. Hij heeft gewoon niet goed gezeten. Hij heeft gewoon niet goed opgelet. En dan Lea met de slechte ogen, zeg maar. Dat is allemaal weer sneu. Maar goed, in ieder geval, ja. En dan, maar dan lees je ook weer dat Lea wel eerder kinderen krijgt. Nou, dat gaat door naar de Rachel. En dan moet hij nog weer 7 jaar weg voor Rachel. En dan moet ik stiekem lachen als ik dat lees. Dan denk je zo, moet je dan een keer zelf gewoon te pakken genomen. Ja. Maar goed, het is altijd goed te zien op uzelf, zeg maar. Maar hij moest ook eindelijk een keer gewoon werken voor iets wat hij wilde hebben. Dat vond ik eigenlijk ook wel mooi. Hij kreeg het allemaal, hij jatte het allemaal. Maar nu moest hij, zeg maar, 14 jaar werken voor de vrouw van zijn droom. Nou. Ja, 7 voor de ene, 7 voor de andere. Ja, maar je weet toch niet, zegt Laban dan dat ik mijn jongste dochter als eerste weggeef. Nee, als de eerste oudste weggeef. Ja, dat is gewoon normaal. Ja. Maar goed, hij was niet afgetrouwd. Als hij was 7 jaar getrouwd met Lea, toen kun je niet raken, hoor. Ja, dat is nog een keer, ja. Oh, heel snel. Ja, oké. Oh, dat heb ik niet in zo gezegd. Nee, hij is bij een week geloof ik. Een week. Ja. Ik moet niet dat wel 7 jaar. Dat was 1 jaar van werk. Ik kon er nog genieten. Oké. Maar goed, hij ging verder ook met bedrijven, met die gespikkelde vee, maar dat wordt vanaf en alles geprobeerd. Ja, wil je dat bedriegen of wat doe je? Ja, nou, dat is misschien allebei. Maar goed, dat is wel goed. Ja. Maar we lezen dus het boek van het gezin. Wat gaat er mis in het gezin van David? Na zijn overspel. Wat gaat er allemaal mis in het onrechte? Ik snapte wel, ik kan wel begrijpen dat als je natuurlijk Uria om hebt laten brengen en je hebt die affaire met Bathsheba gehad, dat je dan ook geen recht wil toepassen bij Amnon. Want dan moet je het ook bij jezelf doen. Dus hij had genade met zijn zoon, dan moet hij genade met zichzelf. Maar de problemen die daardoor in het geslacht komen. Gezinsproblemen. Ja. En dan is het alsof God in de tekst ons oproept, er op geschreven, tot herstel in het belang van het gezin. Om te werken aan ons gezinsleven. Om aan ons huwelijk te werken, maar ook aan ons gezinsleven. En dat God een belofte daar. Dat heb ik al gezegd ook. Het hart van de kinderen naar de vader, van de vader naar de kinderen. Dus als je die verhalen leest, dan denk je, wat moet ik daar allemaal mee? Nee, dan is er een fluisterende stem van God tussendoor die zegt, zou je niet gewoon beter je aan mijn principes kunnen houden? Ja. Is nou wat je leest. Ja. En toepassen. Ja, dat is natuurlijk waar het om gaat. Maar God daagt ons uit. Hij laat ons een blik van boven zien. Leer van hun voorbeeld. Nou. En dan, last but not least. Hoe vergaat het de vrouwen? Dat is een mooi onderwerp. Vanaf Eva af, zeg maar. Hoe gaat het met vrouwen in de Bijbel? Ik zat in Richteren te lezen. In die dagen was er geen koning in Israël. En ieder deed wat goed was in eigen oog.
Maar het is onvoorstelbaar hoe in Richteren vrouwen gewoon een rol hebben in Gods plan. Vrouwen gebruiken Deborah, maar ook Jael die tentharing jast door Sisera's geslagen, is een vrouw. Een vrouw rekent af met Abimelech. Uiteindelijk wordt hij dan neergestoten door zijn slaaf. Maar goed, die vrouw gooit die molensteen. Maar wat is de rol van vrouwen? Lucas, een prachtige vrouw. Lucas die besteedt in zijn evangelie aandacht aan vrouwen. En die zet ze eigenlijk in een heel gunstig daglicht. De vrouw in de Griekse samenleving was een tweede of derde rangs burger. Mocht eigenlijk helemaal niet, mocht ook alleen maar thuis zijn, mocht niet met een vreemde man spreken, mocht geen onderwijs krijgen. Lucas is een Griek, maar Lucas begint eigenlijk te laten zien al in het kerstverhaal. En ook in hoe bijvoorbeeld herders tevoorschijn komen. Hij benadrukt de minder bedeelde groepen in de samenleving, die zeg maar meer aan de rand van de samenleving zijn, die outcast zijn. Die plaatsen in de stelling, die kijken eens hoe God met hen omgaat. En een van die mensen, van die groep is dan de vrouwen. Dus hij laat Elisabeth zien. En dan heeft hij het over Zacharias. De engel komt bij Zacharias en die kondigt dan de geboorte van Johannes de Doper aan. En dan zegt Gabriel tegen Zacharias dat het zal gebeuren. En dan zegt Zacharias tegen Gabriel van ja, hoe zal ik dit dan weten? Dat het allemaal waar is. En nou, omdat je niet hebt geloofd, zegt Gabriel, zul je al die tijd niet meer kunnen spreken. En daarna komt Gabriel, het verhaal daarna, bij Maria. En Maria die staat in de keuken of ergens anders. En die krijgt Gabriel op die titel en Gabriel zegt, nou, je zult zwanger worden. En dan zegt ze, oh, mijn geschiedenis uit het woord. Ja. Dus contrast, een man die gewoon niet gelooft en een vrouw die gewoon dus aanneemt als een woord van God. Mijn geschiedenis uit uw woord. Net als op dan Lucas en die kijken hoe vrouwen in Gods plan gebruikt worden. En dan in Lucas 8 lezen we over vrouwen die bij de discipelen zijn. En hen dienen met hetgeen zij bezitten. Er zaten heel veel vrouwen waren in. Maar ook het verhaal van Maria en Martha. Dus ook Lucas plaatst de vrouw eigenlijk in een heel gunstig daglicht. Het stamboek van Jezus vanuit Maria's geschreven. Ja, exact. Ja. Die is van Matthäus geslachtsregister vanuit Jozef en Lucas ook van Maria. Dus Lucas die plaatst zeg maar de vrouw in een mooi, gunstig, positief daglicht. Kijk eens hoe vrouwen gebruikt worden in Gods plan. En heel de Bijbel spreekt daarover. Hanna brengt Samuel voor. Ja, ze is onvruchtbaar. Maar kijk eens hoe Gods gunst over vrouwen komt. Sarah natuurlijk. Rut. Rahab. Esther. Rebecca. Deborah. Allemaal vrouwen die door God gebruikt worden. Ik preek wel eens over onbegrepen vrouwen in de Bijbel. Mooi om over te spreken. Bijvoorbeeld de vrouw van Job. De vrouw van Job, die zegt tegen Job, nou, vervloek God en sterf. En sommige van de kerkvaders, zoals Calvijn, die hebben gezegd van ja, dat was gewoon een diabolische furie. Die vrouw die was gewoon paradig. Andere kerkvaders hebben de akelige dingen over die vrouw van Job gezegd. Maar als je erover nadenkt, waarschijnlijk wel meer vanuit medelijden. Dan denk je, ja, exact, heel goed punt. En ook, zij heeft allemaal rouw meegemaakt. Ze stond aan het graf van al haar kinderen. Daar gezeten. Ze waren failliet gegaan. Dus ze was alle bezittingen kwijt. Ze zaten in de schuldsanering. En dan vervolgens haar man ziek. Ja, en dan denk je bij jezelf wat vreselijk zegt. Is het niet terecht gewoon dat ze dat zegt? Dat is een heel andere blik op de vrouw. Of op Michal, het verhaal van Michal. Ik heb daar een soort verkeerde ideeën altijd bij gehad. Maar als je het verhaal goed gaat lezen, dan denk je, ja David, je hebt hier wel gewoon een steek laten vallen. Ik wel meerdere. Maar je verbreekt het huwelijk van Michal met Palti. En ze waren kennelijk gelukkig, want in 2 Samuel 3 lezen we dan dat Palti haar benen tot aan haar huur toe voor. Dat was een lieve schat. Dat doe je niet als je een rottige vrouw hebt. Want dan ben je blij dat je van haar afbent. Maar hij rouwde. Dus het was een lieve schat. En het is totaal anders dan wat we lezen in 2 Samuel 6. Dus wat is daar gebeurd? Oh, een begrepen vrouwen erbij. Ja. Dus meer vrouwelijke theologen nodig. Ja, nou wie weet. Dat is misschien een uitspraak voor mij avond af te sluiten. Ja. Maar als hij van vaders schrijft, dat die vrouwen in de kerk moeten zwijgen. Ja, dat in de cultuur, hè, in de context. In de cultuur, ja. Moet het in de context. En wordt er nu heel goed wordt het hier gebruikt. Van
Ja. Je moet zwijgen, je mag eigenlijk niet In hun cultuur van toen wel. Goede vrouwen, hè, de preekstoel. Een vrouw. Ja, maar het is als je die haar niet af mag knippen, hè. De prostituee had kort haar, dus dat doet het niet tegelijk. Maar het is zo mooi om te zien dat vrouwen in de Bijbel God dienen. Zo'n Rahab, die hoer is, die geloof krijgt en een veranderd leven en haar gezin redt. En dan is het net alsof God tot de vrouwen wil spreken in de Bijbel. Ook tot ons mannen over vrouwen. Maar ook tot de vrouwen zelf. Zou je niet gewoon met mij willen leven? En mij willen dienen? Kijk eens wat voor invloed je zou kunnen hebben. Ja. Kijk eens naar Esther. Ja. Ze redden het hele volk. En daar hebben we de Messias. Want dat ging weer over Yeshua. Maar, ja. En de vrouwen die de opstanding getuigen waren. Met Pasen spreken we er altijd graag over. En in de handelingen staan ook een Dorcas. En er staan ook een doktersprofetesse van de Ja. echt genoemd. Priscilla, maar ook Lydia, die bekeer. Ja. Mooi. Ja. Amen. Amen. Daar doe je stil van, hè? Ja. Maar de Bijbel is een rijk boek. Ja. Ja, fantastisch. Toch? God bless you, folks. We samen binnen? Ja? Vader, ik bid u als we de Bijbelse tekst openen. Heer, dat u tot ons spreekt. Dat u het licht aandoet. Dat uw Heilige Geest in ons hart werkt en ons laat zien wat we moeten zien. Heer, op uw tijd. En u doet het. Heer, dat het niet alleen maar hoofdkennis wordt, maar dat ons hart gegrepen wordt door openbaringskennis. En Vader, het meeste daarvan, Heer, dat we u leren kennen zoals u bent. En dat we gegrepen worden door het beeld dat we dan te zien krijgen van wie u bent. En dat het ons leven totaal zal veranderen. En u weet waarin, en u weet hoe. En willen u daarin ook de ruimte laten om in ons te werken. En zo wil ik zegenen, Heer, als wat we hier besproken hebben de afgelopen avond. Heer, dat we het zullen toepassen, dat we het zullen doen. En dat het ons zal helpen, Heer, om verder te komen in de kennis van u. In Jezus' naam. Amen.